Zet het in de plaats, dan was het Drink alleen dan, hè? 7 jaar rond. Kan hier. Hè? Dat is prima, hè? Gewoon een beetje verder. Mag ik? Maar ik zie je heel goede dingen hoor, was Suzanne? Ja. Die is meestal braaf, hè mama? Ja, Hè? dat is een heel braaf meisje. Heel braaf, is dat? Dat is heel braaf. Zeg, als ik kan heel goed knutselen en tekenen, Piet. Zeg, dat is prima hoor. Kleine meid, hè? Prima zeg. Ah, en wat zie ik, Suzanne? Suzanne leert zwemmen. Zeg, gaat dat dan een beetje, Suzanne, om te zwemmen? Ja? Allee, dat belooft, hè? Ah, en nou eens verder, hè? Al een klein minpuntje. Dat Sint Maarten gezien heeft en dat hij toch niet zo blij mee was. Hè? Als ze spelen met zusje, moet dat speelgoed een beetje gedeeld worden, is Suzanne. Hè? Het kan niet allemaal voor u zijn, en het kan niet allemaal voor zusje zijn. Hè? Ga dat proberen een beetje te bedelen. Hè? En als zusje heeft, dan gaan we een beetje laten spelen ook hiermee. Ga dat beloven als Sint Maarten? Maar anders, Piet, zeg, dat is prima in orde, hè, hoor, Suzanne. Hè? Doe heel flink haar best, hè. Hij is braaf, mama.